wat scouting mij heeft geboden is gewoon ontzettend veel plezier, ontzettend veel voordelen in de ontwikkeling. Je ontmoet heel veel andere kinderen. Ja, op school ging het toen niet altijd even makkelijk. En ik ben toen ook gepest en dat is heel vervelend. Ik voelde me heel erg buitengesloten. Ik was ook heel erg makkelijk om daarop te pakken. Maar bij scouting kon ik altijd mezelf zijn en dat is gewoon heel bijzonder. Dat maak ik gewoon nergens anders mee dan bij scouting. En daarom sta ik hier nu ook als leiding om dat ook weer aan de kinderen mee te geven. De hele groep van Scouting Paulus heeft deze das. En hier heb ik de das die ik heb ontvangen op de Gay Pride. Het is een speciale regenboogdas. Die draag ik met trots. Tips die ik heb om het wat makkelijker te maken, om er met mensen over te praten, is door het... Denk er eerst maar eens gewoon over na, wat wil je precies zeggen? En ga het vervolgens bespreken met iemand die je gewoon echt vertrouwt. Wat ik ook heel fijn vind om uit de kast te komen naar nieuwe mensen, want dat blijf je toch doen. Is door het gewoon een keer tussendoor te benoemen van... daar loopt een leuk meisje of zo, dan is het gelijk gewoon duidelijk voor de anderen ook. Die valt op meisjes. En dan wordt er ook minder snel een groot ding van gemaakt. Dan hou je ook rekening mee met dat het voor de ander misschien nog lastig is om erop te reageren. En dat vind ik persoonlijk gewoon een hele goede tip, een hele fijne manier. We zijn op dit moment op het land eigenlijk van mijn ouders, bij het huis van mijn ouders, waar ik zelf ook nog woon. En in de toekomst is dit de plek waar ik mijn droom wil laten uitkomen, namelijk het starten van mijn eigen kinderopvang. Het thema veiligheid in de klas van de onderwijsboot spreekt mij enorm aan, omdat ik mezelf in het verleden niet altijd heel veilig heb gevoeld in de klas. En ik sta er nu gewoon voor in mijn kinderopvang, op school, bij verenigingen. Dat overal kinderen gewoon ten eerste zichzelf kunnen zijn. Zichzelf mogen zijn en mogen houden van wie ze wil houden. Omdat dat gewoon de allerbelangrijkste basis is voor kinderen om zich optimaal te kunnen ontwikkelen. Zodra je die Pride invaart, is echt gewoon iedereen voelt zich zo vrij. Iedereen juicht naar je. Iedereen is blij voor je. Er staat 500.000 mensen, staat daar voor jou om met jou te vieren dat iedereen zichzelf mag zijn. Dat iedereen mag houden van wie die wil houden. En dat is gewoon ontzettend mooi.